een goed dook. Wat eigenlijk wel opstiert wat ze hier doen zien. Het meeste ben ik alweer vergeten, maar er stond iets op van een ontmoetingspark. En dat is natuurlijk altijd leuk in een dorp van dit formaat. Oh, dat gaat als lekker picobello B. Kunnen ze zo op voetballen. Goedemiddag. Is dit te laat en te vroeg? Laten we beginnen met het goede nieuws. We zien te vroeg. Hoeveel? Waar zien we te vroeg voor? Ja, vrijdag komt alleen heen. Vrijdag komt alleen heen. Ja, van Toer en Boer. Oh, dan moet ik hier alleen maar over fietsen. Zo gaan fietsen hoor. Ja. Ga je even door. En vanmorgen moest hij gewerkt worden. En daarom zien we te laat. Ja. Ja, maar als ik, Ja, nou, zeg, nou is er nog wel een beetje, maar... als ik nou zeg dat ik het heel erg in de rug heb, Dan geloof ik dat Ja. wel. dan geloof je dat? Dan geloof ik het recht. Er zijn Ja? wel meer die dat zeggen. Geloof me niet, joh. Het ook spoor, hè. Dat is nog een keer. Maar ik kan de oren nog kijken. Ja, Dat geloof je ook. ook die zijn er genoeg. Ik neem aan dat het voor de boelbanen weer, hè? Ja. Dat heeft ze goed gesapt. Hey, maar we waren laatst aan, waren we ook nog ergens in Kessel waar staat. Mag ik heel lopen trouwens? Nee, maar ze was. Ja. Ja. En dan waren ze met één jeu de boelbaantje bezig, maar geen lot en geen gras over groeien. Er zijn er zoveel jeu de boelen. Volgens mij is dat op iedere inwoner van Beringen berekend ongeveer. Ja. Dat moet nou beginnen. Er wordt überhaupt nog niet gejeu de boel te Nee. Beringen. Nee. Dus er moet een soort van jeu de boel koorts ontstaan. Heen en Nee, der. een klein beetje wel, denk ik. Ja. Ze zeggen dat er animo zat voor is, maar dat moet nog dadelijk blijken. Ja. Nou, als ik dat zo links en rechts zie, wordt het toch driftig gejeu de boel zo links en Ja, rechts. ja. Ja. Maar, Goedemiddag, goedemiddag. heren. Ja, Voor een goede leven. nou, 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 nou. En dan met zo'n weer. ja, Huh? mager en gezond. Iets minder mager dan dat we gedacht hadden. Maar het wordt een vrije tijdspark of ontmoetingspark. Dat is Ja. Bieringen buiten. Hè. Beringen buiten. Wie kan me in samenvatting vertellen wat dat ongeveer betekent? Want dan wordt het direct naar ogen gewezen. Ja, dat dat weet is, dat precies. dat is gewoon een park waar dat iedereen kan geweren, zeg maar. Dat is gewoon de bedoeling. Voor voetbal, voor ontspanning, tennis. Hoe komt de tennisbaan dan? Die ligt daar Oh, die ligt er al? aan de achterkant. Ja. Oh, die leed er al. Ja. Maar wat voor attracties? En Hoe komt de achtbaan? Daarachter waar nou nog ooit tennisbekend ligt, je kunt fietscrossbaan. Is dat door achter wordt het? Ja, bij dat gebouw daarachter. Oké. Ja. Je kunt fietscrossbaan en je kunt nog een pannaveldje en beweegtoestellen. En voor ja, ook voor de jeugd. Dat is wel leuk, zo'n pannenveldje, want ik zie dat wel eens bij sportparken. En dan de jeugd die dan niet in het voetbal is, die kan dan lekker Ja, ja. zich op het pannenveldje Ja. ontkuren. Wie heeft dat bedacht? Uh, Beringen buiten. Beringen buiten, dat komt zeg maar, van de voetbalclub en tennisclub. Die hebben zich 10 jaar terug bijeen gegooid. Om min of meer te overleven, zeg maar. Ja, je alle twee niet de beste accommodatie Oh, meer. op die manier, ja. En hebben die zich bijeen gegooid en dat is nog een omnivereniging. En ja, zodoende. Oh, wacht, dus had het nog wel Bevo of niet meer? Ja, dat is Bevo Beringen nou. Bevo Beringen. Nou is het gewoon Bevo Beringen. Wat was het vroeger dan?
RKVV Bevo. Ah, oké. Dus onder de naam Bevo Beringen wordt er ook getennist? Ja. Ah, oké. Ja. Op tv? Ja. En wie komt jij dan bij dit project? Ik zit in die stichting Beringen Buiten? van Beringen Buiten. En ja, daar mogen wij zeg maar het eindanger aanleggen. Dat meug je. Dat mogen wij, ja. Toevallig dat ik zeg maar, hebben we de taken verdeeld in bestuur en dat ik de taak zeg maar, van het boetegebeuren een beetje op mijn schouders heb gekregen. Oké. Maar Beringen Buiten, dat zien toch alleen maar boeteactiviteiten dan? Ja, Zien er ook dat binnenactiviteiten? klopt, maar wordt onderhoud, kantine draaien en voor reclame te maken en dat allemaal. Dat is zeg maar onderverdeeld in het bestuur. Nou, dat heb je dan goed gedaan, mannen, want dit is gratis Ik ben reclame. maar van de dinsdagploeg. Wat ziet de dinsdag? De dinsdagploeg. De dinsdagploeg. Ja. Heeft iedere dag een eigen ploeg? Nee. Dinsdag dan zijn de vrijwilligers zeg maar heel actief. Een stuk of 6 of 8. Ja. 6 of 8. Ik zie er nu 3. Is dit dan een slappe Maar- dag voor de dinsdag? Normaal is er alleen dinsdagmiddag, maar nou is het goed gelopen. De laatste tijd loopt dat ook goed en ja, omdat er het een en ander gerealiseerd moet worden. Hè. Dat, Ja, dan komt er ook nog een cameraploeg langs. ook dat nog. Ja. Kijk, en Gratis reclame is nooit weg, hè? en met de hangoverijn krijg je dat niet klaar. Nee, dat klopt. Ja. Nee, Dus. ik zie de blikkende ogen zo van, ja, dit gaat mooi praten. Maar ik moet zeggen, het ziet er fantastisch uit. En wie ziet gij bij de dinsdagploeg terechtgekomen? Ja, Te veel vrije tijd? toen het oud wordt, toen moeten ze me hebben. Dingen, Ja? Harry jaren in bestuur van een voetbalclub gezeten. Dus, Dus dat zien wel mensen met bestuurlijke ervaring ook. Ja, inderdaad. ja. Verenigingslui. Ja. En ga het over hebben voor de vereniging. Alsjeblieft. En ja, zeg maar naar de toekomst toe ook wat er gerealiseerd wordt. Dat is zeg maar, nou dat is voor de toekomst. Dus, Nou ja, we zien een hele tijd geleden zien we door bij de kerk geweest. ja. En toen was er ook sprake van een plan dat ook de kerk en zo, dat dat allemaal in een nieuwe visie volgens mij. Dat de dokters in kwamen. Of wat Ja, dat zo is. gaat. Ja, dat klopt. Maar dat is. Er is Maar- toen sprake van. Maar Ja, ja. dat is niet doorgegaan. Nee. En volgens mij was er toen ook sprake van dat het helemaal autoluw zou weren. Er is ook met nog meer een klein beetje sprake van geweest, maar dat kregen ze niet klaar. Maar is het dan ook zo dat een deel van de gedachten die doorworen voor wat betreft dat was ook een soort van relax plek, Ja. dat nou min of meer heen kunt dan? Ja, In betrokken wordt. Ja. dingen, Ja. Ja. dingen de wiekslag, die, of zeg maar de dorpsraad, dat zijn goed. En die beheren zeg maar ook de wiekslag en die zitten ook een klein beetje met hij in dit gebeuren. Oké. Oh, dus dat werkt En wel to- samen. Ja, en Toevallig toevallig dat, hoe het pot na het. ja. En toevallig dat ik zeg maar van Stijn ook goed doet hij in een stichting zit. Oké. En wie ziet gij bij de dinsdagploeg? Ook te alt? Ja, bijna. Ik ben een beetje ouder als ik. Nou, laten we door niet over gaan discussiëren. Nee, dat discussiëren we de deur. Maar ja, een dinsdag, het is nu, even denken, het is bijna 1:30 's middags. Ja, net en neer op. Net er neer op en dan toch hier in het En weer een buurt. paar Dat uurtjes is extra met keer. hobbyen. Normaal is het alleen de morgen, hè? De dinsdagmorgen. Maar ja, moet je het kloren, hè? Maar is er geen baas die op dich wacht? Goedemiddag. Wat hebben we nog als baas? Dat weet ik niet. Ja. Ja, je hebt nog een baas. Nee, hebben We we hebben wel, geen baas meer. Nee? Oké. Ja, we kregen ze wel lekker op ons dak, zeg maar. Dat, Ja, die baas, die steekt bij ons, dat zit misschien toes. Nee, maar je bedoelt als het weer eens uitloopt op de dinsdag.
Ja, ouder dan alleen, denk ik, dat wij bezig zijn. En dan het is wel eens te huren dat ze te druk te vaak hebben. Ja, maar luister, voor wat betreft vandaag, geef gewoon ons de schuld. Ah, ja. Hè? Ja, Ja, Wij nou- hebben de boel hier opgehaald. Hè? Ja, nou dat We is wel een beetje sturen nood, hè. We sturen durch de rekening. Ja, stuur maar een rekening. Maar tot slot, de Zuus dat hij iets geweldigs in aanbouw is, in aanleg is. Ja. Ik denk dat de dorpen hier wel enorm veel plezier van gaan hebben. Van jong tot oud. En dat zien nou mensen door de ganse provincie en zelfs daarbuiten. Dus die veerden steken vooral op de hoed.